De regio Noordoost-Friesland wil in 2040 de topregio van Noord-Nederland wezen om te wijnen, werken en te recreëren. De gemeentebesturen van Achkarspelen, Dantumadiel, Noord-Est-Friesland en Tietjeksterdiel hadden dat besloten. Zij gaan verder met een regionale gearwerking in de zogenaamde Anno 3 agenda. Maar wat had Noordoost-Friesland nodig om topregio te worden? We moeten leven, we moeten gerust wijzen op ons gebied. Of van het wordt krimp, want dat betekent het wordt al je minder. Maar je leest een soort kansen voor werk, voor squallen, voor wijn. Nou, dat lef, dat gerust me, dat zie ik je weer. Mis je dat nou? Zo nou en dan zitten we eens in de hoeken. Nou ja, het wordt in het westen beslist. We redden dus jezelf al. We loeken de grenzen wat op. En dat is net de gedachte waar we de komende jaren in Noord-Est-Friesland oparbeiden willen. Kun je nog een paar concrete voorbeelden nemen waar je dan wat meer lef zien willen? Nou, bijvoorbeeld de verbindingen. De verbindingen net alleen naar Lelylijn, maar dat betekent ook de skiering die aas naar de Aasaan gaat. Dat er goede squallen komen. En dat we de jeugd die hier de opleiding handhaven hier vasthouden kunnen. In uw bedrijven, ik op de hogere functies. Dat is het lef wat we nodig hebben. Buurburgemeester Kramer van Noord-Est-Friesland zocht ook uit naar de voortzetting van de gearwerking tussen de vier gemeenten, provincie en het wetenschap. Nou, wat het vooral nodig heeft is een hele goede gearwerking tussen de verschillende gemeenten, ondernemers en alle andere mensen die belutsen binnen bij deze regio. Dat het de kracht wist van anno 1 en anno 2 en zonder mis is dat ik de kracht van anno 3. Maalkort voor deze regio opkomen, dat het in het verliezen vertutten dient en dat willen we naar de toekomst nou ik vasthouden en uitbouwen, zodat deze regio voor de eigen mensen, maar ook voor de mensen van Boeten heel aantrekkelijk is en blijft. En die gearwerking, hoe zou die nog beter kunnen op bepaalde fronten? Nou, die hoeft op zich net beter te worden, dan moeten we gewoon maar teruggaan. Daar gaat het nou om. We moeten terugzetten, vasthouden wat we de oude hier al beschreven hebben. En nieuwe accenten lezen om nou ik vanuit het gebied, dat we de centrale as, we hebben de extra sneltrein, we hebben het gebied opkrijgen, verbeteren. We hebben een versnellingsagenda, we jouwen alle aan de kant een slinger aan de regio. En daar willen we nou maar teruggaan, om ik nou echt naar voren te springen als topregio in Noord-Nederland. Waar zit de jong worden alle 6 oerheden informeren over anno 3 tijdens een digitale bijeenkomst. Eenmaal wordt er onder 4 gemeenten in voorlijn hoe zij denken over de gearwerking en of zij nog onvullings hebben voor de colleges. Zoals het nou lijkt, wordt de derde gearwerkingsagenda nog voor de zomer ter besluitvorming voorlijn onder de gemeenten.